Kijk, zo zagen heel veel carnavalsvierers er vroeger nog uit. De blauwe boerenkiel, de rode zakdoek en het zwarte petje. Nou, herkenbaar hè? De kiel is daarom ook een van de meest bekende tradities van carnaval. Dit is aflevering 8 van I Love Carnaval. En meteen de laatste, want volgende week dan gaan we feesten, want dan is het dus ook carnaval. In deze aflevering gaan we nog één keer vooruitkijken op het Leutfeest. En dat doen we deze keer met het onderwerp carnavalsjubilea en tradities. En een van de allerbekendste tradities met carnaval is het dragen van een boerenkiel. De boerenkiel die is hier in Bergen-op-Zoom, onderscheidt zich sowieso door de lengte. Het jaar 2011 is natuurlijk echt een jubileumjaar, want het getal 11 zit erin en dat is natuurlijk het carnavalsgetal. Nou, wat is er dan leuker als je uitgerekend in dat jaar je jubileum kan vieren van 6 keer 11? Op de 66 zou je zeggen, het is een pensioengerechtige leeftijd, 65. Dan zou je zeggen, het is een oude club, maar dat is absoluut niet het geval. Carnaval is een traditie die voortkomt uit het katholieke geloof. En daarom zijn er in de katholieke kerk nog steeds sporen te vinden van carnaval. Wat betekent de carnavalsmis? Het is een gewone eucharistieviering zoals wij die in de kerk kennen. Alleen worden daar in de gebeden en in de liederen worden daar aandacht besteed aan vriendschap, samen vieren, gezelligheid, noem maar op. Deze aflevering van I Love Carnaval gaat dus over carnavalsjubilea en tradities. Een van de bekendste gebruiken is het dragen van een boerenkiel. Dat gebruik kwam eigenlijk voort uit de gewoonte om met carnaval alles om te draaien. Daarom namen in diverse plaatsen de boeren 4 dagen lang het bestuur van een stad over. En werd de stad dus tijdelijk een boerendorp. Met alle gebruiken die daarbij horen, zoals een boerenmaaltijd en een boerenbruiloft. Bergen-op-Zoom is nou echt een stad met diepgewortelde carnavals- en vastenavondtradities. En dit jaar is het in Krabbegat 6 keer 11 vastenavond. En daarom is er in het Markiezenhof een tentoonstelling over die geschiedenis met een hoofdplaats voor de boerenkiel. We zijn hier in het Markiezenhof. Komt dat zien. De leutige vastenavond tentoonstelling. Mooi laten hangen. Tot en met zondag 13 maart. Ik ben er kwijt. Zeg maar, waar is mijn boerenkiel? Waar is mijn boerenkiel? Kille, kille, kiel. Ik zal laten zien hoe het eruit ziet. Dus dit is de lengte. En het is een kiel die je aantrekt met knopen. Dus niet, je trekt hem niet doorgaans zoals je bij kielen wel eens gewend bent om te doen over je hoofd aan. Maar hij kan. Over je onderkleding zie je wel heel gemakkelijk. En je knoopt hem vast met de bekende witte knopen. Wij denken doorgaans dat deze kiel gebruikt is vooral door veehandelaren. Het is absoluut qua lengte zeker niet een kiel die ook door tuinders en hoveniers werd gedragen. Want dat zou buitengewoon onhandig zijn om zo'n lange kiel te hebben. Dus daar komt hij zeker niet vandaan. De boerenkiel die is hier in Bergen-op-Zoom. Onderscheidt zich sowieso door de lengte. Wij dragen doorgaans een lange kiel. En dat doen we feitelijk al 66 jaar jubileum hebben we dit jaar. Dus wij dragen die kiel lang. Nou, om de naakte boerenkiel toch enigszins aan te kleden, hebben wij de volgende attributen. Dat is op de eerste plek Oetrie Pikkel, uiteraard. Het veldteken, het is hier het veldteken van het actuele jaar. Dat is een gouden krab. Het is natuurlijk niet van goud, maar het is wel een krab en hij is verguld. Uiteraard de zaddoek, waarop nog een uitnodiging staat voor 11-11 van 1956. Je kunt natuurlijk niet blootshoofds weg, dus onze boerenpet die sluit de zaak af. En zo ben je klaar voor datgene wat jij wil gaan doen en wat van jou verwacht wordt. Ongeveer de helft van de carnavalsvierders trekt bijna ieder jaar hetzelfde aan. Ruim 15% loopt of liep tijdens carnaval rond in het tenue van de carnavalsvereniging. En bijna 20% trekt of trok ieder jaar een boerenkiel aan. Voor bijna een kwart geldt dat ze ieder jaar iets anders doen. Van de mensen die dit jaar carnaval vieren, weet bijna 40% nog niet wat ze aan gaan trekken.
als je nu met carnaval iets kan doen met getal 11, nou, dan zit je lekker. Want 11 is natuurlijk het gekke getal en dat past mooi bij carnaval. Carnaval start op de 11e van de 11e. Je hebt een raad van 11. En iedere 11 jaar wordt er een jubileum gehouden. Carnavalsvereniging De Oranje Buurt uit Helmond doet het nu al voor de 6e keer. 6 keer 11. Oranje Buurt is bijzonder omdat we de oudste carnavalsclub van Helmond zijn, opgericht in 1945. En we hebben dus dit jaar dus ook al 66 jaar bestaan. En daar maken we een groot spektakel van. En vanaf 1946 zijn we met een club begonnen die voortgekomen is uit een buurtvereniging. En we zijn nog steeds een buurtclub. En toen is de Oranje Buurt opgezet. En van daaruit zijn die carnavalsdagen steeds verder uitgebreid. Er staat een foto in van de vereniging zoals we eigenlijk wel zijn. Het is een grote jubileumfoto waar we heel lang mee bezig zijn geweest. Waar we met een professionele fotograaf een geweldige shot hebben kunnen maken. Met alle mensen die bij die club horen, van jong tot oud. Gezellige chaos en dat moet ook. Ja, ik denk ook dat de sfeer is van onze club. Er moet iets georganiseerd worden, maar lekker los. Het feest wat je viert, moet je gezamenlijk doen. Dat is carnaval, gelijkheid, gezelligheid en allemaal bij elkaar. Dat maakt Helmond speciaal en daarom zijn wij in Helmond trots dat we ons 66 jaar lekker mogen vieren met allemaal gezellige mensen. Wat we dit jaar doen is met de jubileumfeesten, die zijn echt gericht op Helmond en op carnaval minnend Helmond. Hè? Kijk je naar de receptie bijvoorbeeld, ja, dan komen alle carnavalsverenigingen. Het jubileum gala, daar komen onze sponsoren. Dat zijn ook allemaal Helmondse bedrijven en mensen die ons een warm hart toedragen. En Jens & Bubbles op zaterdag is voor alle middelbare scholen in Helmond en daarvan de bovenbouw. Want bij 66 zou je zeggen, hè, dat is een pensioengerechtige leeftijd, 65. Dan zou je zeggen, het is een oude club, maar dat is absoluut niet het geval. Ons thema is dan ook Forever Young in het Engels. En in het Nederlands gewoon altijd jong. De plannen voor de komende 66 jaar zijn samen met onze vrienden uit de Oranje Buurt het carnaval vieren. Je kunt een leuke club zijn met een hele hoop mensen die in de vereniging zitten, maar je hebt je buurt, je vrienden, je leden hard nodig om met z'n allen een gezellig carnaval te organiseren. Carnaval is van oorsprong een katholiek feest, maar de katholieke tradities zijn nogal naar de achtergrond verdrongen. Van de ondervraagde carnavalsvierers geeft maar 2,5% aan na carnaval te vasten. Het halen van een askruisje lijkt iets populairder dan het vasten. Dit doet nog ongeveer 6% van de carnavalsvierers. Carnaval is echt een katholieke traditie. Maar het is wel de katholieke kerk die in het verleden de nodige kritiek had op met name het drankgebruik en de danszucht. Maar die katholieke kerk doet helemaal niet meer moeilijk en daarom is de carnavalsmis in vele Brabantse plaatsen al een vaste gewoonte. Zoals in Berkel en Schot. De carnavalsmis is iets van na de jaren 60, na het Tweede Vaticaanse Concilie. Het was vroeger in de katholieke kerk zo dat de katholieken totaal geen carnaval vierden. Integendeel, er werd 40 uur gebeden voor alle zonden die mensen bedreven tijdens het carnaval. Daar moest dus extra voor gebeden worden. Het was vroeger een beetje de idee dat mensen die carnaval vierden, ja, die namen het niet zo nauw met de moraal. Die dronken veel te veel, die gingen nog wel eens vreemd. Zo was een beetje de idee binnen de katholieke kerk, zeker hier in het zuiden van het land. En daar moest natuurlijk voor gebeden worden, want er waren natuurlijk de zondes, de huwelijken en de gezinnen werden aangetast, zo dacht men daarover. Na het Vaticanum II, dat mensen op een gegeven moment ook echt carnaval gaan vieren, komt langzaam maar zeker ook de vraag en de wens om het carnavalseizoen te starten in de kerk. Ten slotte heeft carnaval ook toch een katholieke traditie, omdat we 4 dagen goed feesten en uit ons dak gaan om dan vervolgens 40 dagen te kunnen vasten. Er zijn wel mensen die carnaval niet in de kerk vinden thuis horen.
ik weet dat heel veel collega's, en dat doe ik zelf ook altijd, de mensen in de weken voor carnaval oproepen. Mensen, als je niks hebt met carnaval, blijf alsjeblieft weg. Ik bedoel, hier in Berkel en Schot hebben wij op zondag 2 augustievieringen. In Berkel is een gewone mis. Er wordt ook niks over carnaval gezegd. Het is gewoon een hoogmis. En dan is hier om 11:30 de carnavalsmis. En die is dus in het thema van carnaval. Hier werd 40 uur lang gebeden voor de zonde die de mensen konden begaan. En nou wordt carnaval geopend in de kerk. En er wordt zelfs iedereen hele fijne carnavalsdagen toegewenst. Dus het is eigenlijk 180 graden anders. Ik denk dat mijn voorgangers, dus zeg maar de pastoors uit de jaren 40, jaren 50... als die zouden kunnen zien wat hier met carnaval gebeurt, die draaien zich om in hun graf, dat weet ik zeker. Hier in het dorp, en er zijn heel veel Brabantse dorpen, is carnaval gewoon heel belangrijk. En dan moet je als kerkgemeenschap of als kerkinstituut, moet je daarbij zijn. En daar moet je onderdeel van uitmaken. En ik merk heel duidelijk, er zijn mensen bij die komen naar carnaval, naar de kerk. En die komen ook op aswoensdag dan het askruisje halen. En ik denk, dat gaat hand in hand. Als jij als kerk je gezicht laat zien bij het plezier en de vreugde van de mensen, dan komen de mensen ook naar jou toe. Het is een wisselwerking. Het is niet meer zoals vroeger dat je kunt zeggen, dit moet en dat moet. Maar je moet wel proberen aansluiting te vinden in het leven van alle dag. En daar hoort carnaval gewoon wezenlijk bij. Ruim 57% van de ondervraagden is van plan om volgende week carnaval te gaan vieren. Er is één persoon die nog nooit carnaval heeft gevierd, maar die wel van plan is om te gaan vieren. Ja, dit was echt de allerlaatste aflevering, maar je kunt nog wel dit boek bij ons winnen. Carnaval, stuur ons je leukste foto met een boerenkiel. Wie weet win jij hem nog net op de valreep. Tot zover deze aflevering van I Love Carnaval, want volgende week dan zijn we natuurlijk niemand, dan gaan we lekker zelf op stap. Dus ik zeg, camera neerzetten, kom Petri, we gaan. Kom. En als die handjes de lucht is. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Erfgoed Brabant.